Ja, het is Karbietje, het is wat een traditie, maar je mag er al een festival van maken. Ja, het wordt steeds groter. Nou ja, springkaarten erbij, live muziek vermidden. Dus ik denk dat je vermidden moet man of 300 binnen. Ja. Wat ga je mooie regelen? Nou ja, muziek, al eromheen, dat het terrein verzwaarder wordt. Nou ja, de bussen zijn op een veilige afstand, maar hekken ervoor dat nou ja, de toeschouwers die ook een beetje op een veilige afstand blijven kennen. Nou ja, samen zie je weer dat je nou een beetje een mooi feest van de meid zien. EHBO? EHBO weer, ja, en springkasten voor de band. Ja, wat wil je nog meer? En productie? Dat weten we nog net. We zijn op het moment nog net met z'n vol. Ik denk dat ik nog een keer 30 man ben, maar ik denk dat je vanmiddag de tent vlak vol staat. En ik vermoed uit het terrein ook. Ook de vorige jaren wat bestuur dan, maar dat gaat goed komen. Ja.